maar op, man. Hoe komt het erover? Nou, kalm maar. Het is al je nep. Hier. Vriesjes van de kermis. En dat er? Landmijnen, granaten. Hier, ik ben er nog warm. Pas qua de 3D-printer. Maar we zoenen de bus toch maar een oerke langs de kant van de diek zetten? Ja. Maar dat moet er dan wel serieus uitzien. Oors werkt het net. Ik vind het echt vet. Maar het is wel een beetje volle vis, net? Koeitarie is alles. Taal moeten we ekka en handboeien. Oh, maar even duidelijk. We zoenen geen geweldbroeken, toch? Nee, behalve als ze net om liek wollen. Nee, niks behalve. Ja, oors toch ik net mij. Oké, dikke prima. Doen wij het te jaren. Denise, we broeken geen geweld, maar dat kennen we van tevoren net merken litten. Oors laat je zo uit. We moeten dus wel maar geweld 3 kennen. Maar je aans wel even oefenen. Mijn werkje, Piet! Hoe zit ik dat net? Kat maar nou! Geen geweld, dan ek geen wapens. Of nepwapens. Man, my ball. Ja, oké, dikke prima. Dan vragen we ze gewoon als ze alsjeblieft mijn werkje willen. Ik zonder wapens wel eerst gaan stellen. Ja, precies. Dat hoeft dus niet. Nou, oké, dan... Maar als wij voor Lionel opkomen, moeten we dat dan ook voor de oren aan een feest waan? Van wat, hè? Alleenstaande minderjarige vreemdelingen. Ja, dan gaat het om het principe, steeds maar. Misschien wel. Maar die kennen wij ommers net eens. Ja, dus? Even onnijd denken nog. Think of all the stories that we could have told. One day, baby, we'll be old. Oh, baby.